Beste Krak, ik wens u te feliciteren met uw titel van Krak van Veurne. Ik wens daarnaast ook alle genomineerden geluk en in het algemeen ook alle vrijwilligers die zich in 2020 hebben ingezet voor hun medemensen. Vrijwilligerswerk heeft trouwens een boost gekregen het afgelopen jaar, wat mij enkel maar kan doen toejuichen. Beste Charlotte, u hebt samen met Lore en Jan de handschoen opgenomen om de bestaande dansvereniging Adagio, die reeds 50 jaar bestaat, met veel enthousiasme een nieuw elan te geven onder de nieuwe naam Ocho. Het doet mij bijzonder veel deugd dat jullie zelf de verantwoordelijkheid nemen om de danssport in onze stad op kaart te zetten. We hebben er allemaal belang bij dat kinderen uit hun kot komen, nieuwe sociale vaardigheden bijbrengen en samen bewegen. Want wie danser is, kent het gevoel. De lichte euforie wanneer je zwetend en met bonkend hart de dansvloer verlaat om even uit te blazen. Moe, maar voldaan, alsof je een intensief gesport hebt. Grootschalig onderzoek toont aan dat dansen het risico op hartproblemen verlaagt, meer nog dan wandelen. Dat zou komen door de unieke combinatie van intensieve inspanning en sociaal contact. Dansen doe je immers niet alleen, maar samen met anderen. En ook dat sociaal contact is blijkbaar goed voor het hart. Dansen is een wondermiddel voor het brein. Maar dansen is ook een mentale activiteit. De dansleraar volgen, in sync blijven met de muziek, de bewegingen coördineren en het evenwicht bewaren. Dat maakt van dansen een complexe bezigheid. Het springt dan ook veel meer hersengebieden aan dan zomaar een uurtje fietsen op een home trainer. En dat verklaart het positieve effect van dansen. Beste Charlotte, ik wens u veel succes toe bij de nieuwe initiatieven en acties die u de komende maanden en jaren zullen nemen om van Ocho een bloeiende vereniging te maken. We kijken er allemaal naar uit om optredens opnieuw te mogen bijwonen in onze stad. Doei! Hey Charlotte, eerst en vooral dikke profiet dat je bent, Krak van Veurne geworden, fantastisch. Maar stiekem wist ik dat al, denk heel veel mensen ook. Vanaf het moment dat je zei, ik kan Krak van Veurne worden, dacht ik, ja, sorry voor de rest, maar zo wordt het gewoon. Want wat jij allemaal doet voor de mensen rondom je, de mensen die je graag ziet, je vrienden, je familie, zelfs mensen die je niet kent, dat is... ja, niet gewoon. Ik heb er een woord voor gezocht, maar het is gewoon niet... het is niet normaal. Er bestaat geen ander woord voor. Je doet dat met superveel liefde. Dat komt recht uit je hart. Je doet dat omdat je echt mensen wil helpen en omdat je je steentje wil bijdragen aan de gemeenschap. En dat is fantastisch om een vriendin te hebben met zo'n groot hart. Je maakt ook oprecht tijd vrij voor je vrienden, je familie. Je wilt die banden onderhouden, wat dat super mooi is. Maar op je werk ook, weet ik dat je daar echt met veel liefde naartoe gaat en met veel liefde het beste wil voor iedereen daar. En de weinige vrije tijd die je hebt, bijvoorbeeld met de eerste coronagolf, waar je dan boodschappen gaat rondbrengen voor mensen die daar zelf niet meer toe in staat waren. Nu bel je mensen op om te vragen van hoe is het met je, lukt het nog allemaal? Ja, ik kan er soms zelf niet goed bij. Waar haal je al die tijd om zoveel mensen plezier te doen en zoveel mensen te helpen? Dat is echt fantastisch. Ja, echt weinig woorden ervoor. Ikzelf heb nu het geluk met jou een supermooi nieuw avontuur te mogen aangaan. En ook daar blijkt nog maar een keer hoe goed dat je bent in alles organiseren, regelen. Ik denk zonder jou... je leent alle brokjes aan elkaar, je brengt alles samen. Je pusht mij en Jan om het tot het uiterste te gaan. Je hebt het beste voor met iedereen, ook met die he-dans. Ik weet dat je dat echt wilt doen, omdat je het beste voor hebt met die kindjes. Dat je hen echt de leukste tijd van de week wil bezorgen. Ik word er zelf een beetje emotioneel van. En dat siert je echt, dat je zo'n mooi persoon bent.
Echt waar. Maar ik ben niet de enige die vindt dat je een fantastisch mens bent. En ik heb daar heel veel redenen voor. Er zijn nog andere mensen die dat vinden. Laten we daar eventjes samen naar kijken. Charlie, een super dikke proficiat, echt wel oprecht verdiend. We zijn al trots op jou. Hey Charlotte, we zijn preuslijk 40 op je. Dat je de krak ziet, doe zo voort. Proficiat Charlotte! De krak van Veurne!